Zonder structurele subsidie komt er een eind aan het Ljouwerter Street Festival, Explore the North en Orenjillikse festivals. De organisatie stuurt een brandbrief naar de provincie Friesland en de gemeente Ljouwert. Het geld is net goed regelen en de organisatie wordt van het kastje naar de moeren stuurd, zeggen ze. Er wordt op de Noordzee bij Skilge nog heel iets zocht naar tassen met drugs. Een schip trof juist een tas vol met cocaïne in het water aan. De waarde zou zo'n 5 miljoen euro wezen. De verwachting is dat er nog meer vonden wordt. Leerlingen van het Magister Alfines in Snits praten hier met televisiepresentator Arie Boomsma over poëzie. Zijn doel is om jongeren aan het lezen van gedichten te krijgen. Arie Boomsma had zelfs een blomlezing geërsteld met de mooiste gedichten over de dee. Verskate Frieske ziekenhuizen delen vuurwerkbrillen uit. Het doel is om bij oud en nij verwoening zo'n de eigen vat te komen. Al een paar jaar worden zulke brillen vergees uitdeeld en dat doet wel vertuten, want er gebeuren minder slimme ongelukken. De politie had juster een 46-jarige motorrijder uit Jobbegeer aanhouden als verdachte van het trorrijden na een ongeluk. Op de Lange Hein in Langzwegen hier een 91-jarige fietser uit Langzwegen aanrijden. De fietser rekken verwoenen, maar help van tjoegen is de motorrijder voen. Joen en vannacht bewolkt en rijstig waar. Mogelijk een beetje rein. Het wordt 4 graden. Morgen zinnen en 8 graden. Een eerste zuidoostenwind die neemt en dan wordt het wetterkoud.